Ik krijg de gouden spinnen. Fidget spinner. Oh my god. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Ja, dat was ook wel goed in vlog. Dat was mijn intro stukje net. En zo, ja. Maar jongens, ik krijg de fidget spin. Holy shit. Dit is geen geintje. Ik krijg het echte gouden fidget spin. Andere heb ik met afgepakt. Andere was stuk. En nu krijg ik eindelijk mijn gouden fidget spinner. Ik ga later nog top 10 fidget spinners doen. Doei.